Deze bisjes in het hertenkamp van de Westereen zie je een naai basken, maar wel op hetzelfde plak. Beheerder Bob van der Wal had na haast 12 jaar de vrije tijd oorsnedig. Jongen, ik heb zoveel dingen bedenken. Ik heb natuurlijk een de voelt, die hebben hun verzorging ook nodig. Ik ga een jaagtakte, dat van winter dan komt de goorjagerij en de oorjacht komt er al even bij. En daar gaat ook een hele prototype in werking zetten. En daar wil ik eigenlijk wat meer tijd om besteden. Wij moet een nieuwe beheerder rekken mee houden en hok van werkzaamheden komen er op zien als haar paard. Eerst even scheermeidje, sowieso even omvijden dat alles een beetje netjes is. En dan even het spul oorzien, wat er wat, ja, dan kunnen ze wat ziek werden. Maar, en dan is het even fjordje. In december is dat volle makkelijker zelf. En zorg je dat de waterbakken goed gaan en dat ze geen water hebben. Ja, maar ja, bij de winter dan moet er even wat hervoeren worden, dat is krijg dat we door. En als we sneeuw hebben, dan moet ze even sneeuwschapen bijvoorbeeld. Maar geen zorgen, de nieuwe beheerder wordt absoluut net in het jeppen smieten, verzekert Van der Wal. Dus ja, ik ben hier alle dagen en als er iemand is die er belangstelling voor had, ik help hem zo ver mogelijk dat het weer klaar is. Waar zie je hem nou? Nou, maar het is wel even iemand die een beetje doel had, hoe vee, en die moet weten ja, wat er doet. Die moet wel een beetje af en niet rijden met het spel wat je rondbrengt. Voor de 21-jarige Van der Wal is het net een makkelijk onsteend afskiën. Want in 12 jaar bouw je heel wat op. Je hebt een boom met spul, dat ik gewoon zei. Ga je 10 toch weer omstappen daar. Dan ben ik gewoon bij die ben, ja, er gaat wel wat daar. Maar er komt ook altijd wel wat nijgoed bij, dat zag.